Het is maandag 29 december. Dit is de enige echte oliebollenshow van de Sportcast. Mooi, de Fabulous 5 aan tafel. Andor, wat zei je nou eigenlijk? Oliebol of waliekoeken? Hey, waliekoeken, hè? Geefriesk. Roelof? Daar ben ik net zo van. Oliebol. Gastelans, hè, dus dat wordt een oliebol. En Geert? Ik riep in dit beurt altijd waarom op mijn beeldse roots oliebol. Oliebol. En dan met krenten of zonder krenten? Zonder. Zonder krenten. Nou goed, we hebben een heel soort te bepraten en we zorgen waarom op het oude hier. In een nagelnije, grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen had een wisselvallig jaar achter de rug. Maar hege pieken en diepe dalen. En een enorme feestweekend aan de eind. En Cambuur, de Ljouweters lezen op promotiekoers. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Rom is een op Oscar. Rond de 16 meter biedt binnen. Oscar Geustroom. Goal! Ja, ja, ja! 1-0 voor Sportclub Cambuur. Is het Verre, maar het Scott, ietsje Verre, hij doet het, een buut, de ietsje Verre, een buut, de ietsje Verre, het is hier 0 voor Cambuur. Komt er een schot? Ja, er komt een schot! Ja! Sam Kersten! Goeie genade! Wat is dit? Sam Kersten! Die rost die bal van een meter als 34. Steve in de kruising. Sam Kersten! De man scoort nooit. Hij scoort echt nooit. En nou, wat doet hij nou? Daar komt hij, ja! Ja, daar komt hij! Het is 3-2! Jacob Tresco! Het is een assist van Rivera, die heel rustig bloedt. En dan maakt hij hem! Het is 3-2 van Heerenveen in de allerlaatste minuut van de wedstrijd. En hier aan tafel Geert van Tuin, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en Andor Faber. Heren, welkom in deze allerlaatste Sportcast van 2024. Nog 2 dagen en dan kan het vuurwerk de loft in. Geert, heeft dat vuurwerk hellen of heeft al bij Cambuur genoeg vuurwerk? Nee, ja, ik heb genoeg vuurwerk, jongen. Ik broek al jarenlang geen vuurwerk meer. Ik vind het verschrikkelijk eigenlijk. Verschrikkelijk. Ja, Perfect toch het vuurwerkverbod van Takom hier. ja voor mij maakt. Ja, bij Cambuur gaat het vuurwerk gewoon terug. Ik ben een beetje hypocriet, want ik maak er dan wel graag naar Sjen. Oh, dat dan weer wel. Vuurwerk. Maar Ja, siervuurwerk is mooi. Ja, dat is wel een groot verschil tussen siervuurwerk en knalvuurwerk. Ja. Siervuurwerk voorstander, knalvuurwerk net. En Heerenveen eindigde het hier in een flow met 3 keer een oerwinning in een uitwedstrijd. Man. Ja, bist u dit hier ook van doel, Willem, om eens een keer in de flow te ratchen? Zo. Nou, dat zou wel leuk zijn, hè? Nou, deze enorme inkomst. Ja, het zou wel eens een keer nederig zijn een jelle hier, maar we doen ons best. Ja, Zelfs nou- tussen Christen en IJs weer een warm badje in elkaar. Ja, toch? Ja, toch? Ja, ik ben weer waarom, jongens. Niets Ik ben ontzien, weer waarom. ja. En wat hebben we die mist, verleden Ja, week? Zo is een het. boer met kiespijn. Nou ja, goed, we zorgen in deze aflevering in elk geval waarom op 2024, maar de sportieve hichten en ook de sportieve dieptepunten. Maar zoals altijd beginnen we gewoon maar de stellingen. En de eerste stelling is voor Willem. Een inhoudelijke stelling een keer. Oh, ik Als nog. Cambuur promoveert, dan is dat net gunstig voor alle jonge talenten. Dat is onzin, nee. Nee? Waarom net? Nee. Hij is nogal lullig. Het is Ja, wat een Ja. onzin. Zo. Onzin ook. Wat een Oké. zo. Ik neem maar gewoon Tony Jonker, Jochem Nap, Wiever van der Heijden. Die kan gewoon nevens daar moeiteloos mooi in de Eredivisie. Nou, dat absoluut net. Maar Nou dat goed, dan is het antwoord dus ja. Komen er de azen pas op waarom? Ja, we moeten toch dan wel eens. Maar wat is het nou? Nee of ja? Het is nee. Want is nee, het is toch oké. gunstig dat je heet voetbal. Wat Goed. is het dan voor onzin? Roelof, Joris van Overheem is te goed van Heerenveen. Ja. Ja. Andor, Mark Diemers is dwanden, maar zijn allerbeste seizoen uit zijn carrière. Nee. Nee. Ze die zelf wel weer oor zo denken, maar nou goed. Geert, Robin Veldman en Henk de Jong kunnen allebei de Veromsjen op een geweldig sportief hier. Absoluut. Ja. Roelof, ik moest heel lang nooit denken hoe mijn dieptepunt van dit hier. Want ik had er eens een heel soort. Persoonlijk en privé wel, maar gelukkig moest het geen hoe Heerenveen of Cambuur. Ja? Of sport mocht ik, hè? Sport, hè? Ja, sport mocht ik. Ja. Nee, ik had er net. Nee, ik had er net heel lang wonen. Nee? Oké, nee. Andor, Nicky Soerenbloot bij Cambuur. Denk ik net. Nee. Willem, Ethan Apkakou is zo lastig. Ethan Apkakou is zo lastig uit te spreken. Van nou nemen we hem appie. Oh, dat lijkt me wel leuk. Ja, ik zal het onder ja, ik ken wel. Kan wel zeggen. Dat is wel goed dat het je Willem zei, want die zei het gewoon continu Oscar.
In plak van Oscar. Geurstrand. Ja, precies. Ik heb hem vregen, dat mocht, dus dan vreeg ik nou ik of Appie mooi. En is er Gurbuus, neemt ook gewoon Gurbe. Gurbe. Precies. En de laatste is dan van Geert. Ik draag nooit een vlinderstrik, maar voor de oliebollenshow van de Sportcast Ja, had ja. ik een krut, een uitzondering. Graag een uitzondering. Alleen nog maar voor deze show. Alleen nog voor deze show. Nou, het zit er keurig uit, Geert. Mooi, hè? Eerlijk is eerlijk. Complimenten. Nou, dat bedankt. Complimenten. Jongens, we beginnen met de Jiptepunten. Nou ja, daar heeft er net zo volle zou is al Roelof even kwart. Wat is die Jiptepunt van 2024? Ja, dan ken ik weer waarom. 23 februari van dit hier toen officieel bekend maakt dat Robin van Persie van Heerenveen naar Feyenoord gaat. Dat was voor mij een dieptepunt, omdat ik er compleet instjongen ben bij Robin van Persie. Dat hij mooi follow ging onder slag ging bij Heerenveen en zei: dit is absoluut geen tussenstap. Ik zie dit als een mooie club, een topclub en weet ik veel wat hij al heel net zei. Maar de eerste beste collega niet die krijkoer wie naar Feyenoord en die pakte die. En met terugwerkende kracht keer nou denk ik wel stellen dat het volgens mij volle toekenwest weer van hem om even bij Heerenveen te blijven. Maar voor Heerenveen is het goed, toch? Want bij Heerenveen rennen ze de Polonaise zo'n tevoort is. Ja. En sterker nog, zei ik nog gewoon yield verkrijgen. Ja. Win-win. Ja, nee, voor Heerenveen weer te top. Alleen, Zo, dus eigenlijk een soort hichtepunt waar je werd. ja, zal ik eens het stellen. Nou, dan geef ik Maar het ik Willem. vind de situatie op zich een dieptepunt. Goed, maar gelukkig binnen er ook hichtepunten voor die, Roelof. Zeker. En ja, misschien wel die laatste feestweken. Of de magistrale Joris van Overheem in de thuiswedstrijd in AZ. Of de knal van Sam Kersten. Hoort u net langer in spanning. Nee, het had wel te krijgen, maar die laatste feestweek. We hadden er inderdaad wel heel lang op wachten matten. Want Dohast dit seizoen 1 uitwedstrijd gewoon. Dit seizoen, nee, uiteindelijk maar Heracles 2. Ik hier erin nog maar 2. Ja, uiteindelijk nog 3, want Sparta wie ik nog bij. Oh, tuurlijk, ja. Maar die was wel Eigenlijk een fantastisch Ja, seizoen hoor, met al die het hele overwinningen. kalender, die 3 uitwoordingen weer van 2 in de laatste week. Nou, ik vind de Kuip stil krijgen. En als je daar als slagjouwer aan zitten, dat vind ik wel echt samen magistraal. Dat gebeurt net vaak. 2016 en 2009 weer in de laatste 2 keer. Dus dat geldt wel om hoe uniek die situatie weer. Het wie ik mooi dat Jerst het krijgt, die fragmenten die Jerst het in het verslag inderdaad die Kuip stilvallen. Ja. En Doon Ja. natuurlijk enthousiast, logisch. Maar ja, dat wie heel goed echt te jaren. Nou, dat commentaar was niet correct. Jij is weer de 2 treien. Maar daarvoor wie natuurlijk ik eigenlijk al het een vergelijkbaar moment. Net heel lang daarvoor. En dat wie ik zo. Dit is de beslissende goal. En dat hij dan ik nog eens een keer voel. Van het mansje die we eigenlijk al hier wel een beetje gunnen. Het is gewoon een mooi mansje. Rivera. Nou, we luisteren maar even hoe dat toen ging. Ja, het is Maxence Rivera die te maken. Het is 2 hier van Sportclub Heerenveen. Hij had nog geen doelpunt maken, deze Rivera. En hij doet het nou wel in de Kuip notabene. Wat maakt het terug het kopje in van deze Fransman. Oh, wat een stunt. Ja, een stunt dat wie het zeker. En Maxence Rivera, dat wie natuurlijk ook wel zeer opvallen. Want heel lang hier hij maar 0 doelpunten achter zijn naam staan. En 1 assist in de uitwedstrijd in FC Utrecht. En nou dus bij deze wedstrijd, ja, dit wie zien finest moment. Maar een goal en een assist. Ja, had er intussen 2 en 3 assists. Dus Hij had er wel 2 penalties van Nederland hoor. ja, klein detail. Klein detail. Ik neem hem net kwijt. Ja, nee, ja, mooi mansje. En je zit er nou een beetje in de... ik zou zeggen, niet neerwaartse, maar opgaande spiraal. De opgaande. Opgaande. Nou Oh ja, spiraal. Je snapt wat ik bedoel. Ja, Ja, dat snappen we in zeker. de flow. Neem- Kijk Hij dus zit in de Willem. flow. Kijk dus Willem. Hopelijk in 2026. We zitten in de spiraal. Fries. Ja. Ja. We beginnen Geert, wat is die dieptepunt? Ja, dat luidt toch boeten het voetbal in mijn dieptepunt. Oh, nee, Ja, het is een toos. Ik ken er ook niks aan de hand. Luidt op 24 oktober Vierlap. van dit jaar. Ik kom net uit bij het Vierlap en ik kom uit bij het Keertsen. Dat weer de datum. Dat weer de datum dat het bondsbestuur van de Koninklijke Nederlandse Kaatsbond Die hebben we nooit zijn directeur via de website op staande voet ontslag joeg. Nou, dat is een triest dieptepunt in het 128-jarig bestaan van de Keersbond. Het gaat om Dirk-Jan van der Woud. Van der Woud Van der Woud moest uiteindelijk op een website lezen dat hij ontslaan weer. Maar het ziet er toch wel een beetje rond te komen. Natuurlijk weer een arbeidsconflict en dat zie je er rond te komen. En ze wint net, maar ze wint hartstiens, zo die later blikken in de rechtbank, waar daar ben ik naar uitkomen. Maar zo doe je dit net. Dat kind dus net. Nee, dat is En ze weinig koninklijk zoon. Nou, dit is absoluut niks koninklijks aan. En ze hebben dat dingen omdat ik op het vinkentouw zie het, want ik wist het. En ze waren bang dat ik publiceerde zo. En dat hebben ze mij alle macht voorwijzen wollen. En hebben ze het op een meest onhandige manier dingen. Wil ik ze nog een onbouw dingen hebben. We kunnen echt even in de maand het wel mooi zien halen. Ik doe de primeur, je hebt een beetje de regie, een goede reactie en we sturen het aan. Maar daar ben je net in. Het appje wat ik daar op stuurd heb op 24 oktober is net eens lezen, toch de voorzitter van de KNKB. Oké. Of had hij misschien die vinkjes uitzetten, dat ken ik nog. Ja. Maar goed, we gaan nou naar het hichtepunt. Want gelukkig, Ja. Geert, is er echt een hichtepunt. Zeker. Nou ja,
dat is ook een beetje, hoe moet ik dat nog zeggen, een beetje egoïstisch misschien. Maar dat ben hechtepunt. Nou ja, ik heb 24 jaar omslaan bij Cambuur op. En dan kom ik weer de laatste wedstrijd. En hebben die jongens van Cambuur Culture, die jou en mij, zo viel ik dat, een spandoek in het stadion. Dat is toch bijzonder. Ja, het is Geert van Thun bedankt. Een heel groot spandoek van, nou ja, wat is dit? 24 bij 24? Hij is iets vergeten, maar ik kan zeggen. Maar het is wel mooi. Het is toch prachtig. Ja, het is echt net egoïstisch. Nee, het is narcistisch. Het heeft mij echt, noem het wat je wilt, maar het heeft mij wel verdiend. En ik vond het echt hartstikke leuk. Ja, maar dat is toch echt mooi. Dat ik is wie erbij bij de laatste wedstrijd dus van Geert. En wie wel meerdere mensen bij. Maar hij wist dus eigenlijk niks. Hij niks in de gaten. Ja, oké. Maar ik ging niks in de gaten. Nee. Maar hij weet dus, hij je net in de gaten. En hij een paar rond bij Cambuur. En dan gaat het doorriepen. En dan ren je naar buiten. En dan steen je Bob in het stadion. En je zegt een voeten dadelijk op dat spandoek. Je dient doorriepen en dan hong dat spandoek daar. En ik zie gewoon, na 35 jaar, het ijskonijntje, hij taaide. Hij weer helemaal... prachtig, toch? Mooi moment. Ik vind namens de sportredactie nog een keer, Geert, bedankt. Heel bedankt. Dit is een mooi echtepunt. Ja, dat is een mooi echtepunt. Je verneemt het, heb ik in een beetje een sneltrein. Ja, dat is wel een... Dat heeft een reden. Ja, want we zijn iets kwarter als normaal. Normaal maakt het eigenlijk net uit. We zijn nu maximaal 34 minuten. Dat is inderdaad kwart. Maar het is een unicum in de Omroep Friesland geschiedenis. Want de Sportcast draait voor het eerst mooi in de carousel. Alle oeren. Ja, elk oer. Ja, op deze manje. Elk uur de Sportcast. Hoe is het mogelijk? Dat is nog nooit gebeurd. Meestal hebben we 1 keer per jaar natuurlijk. En nou, een unicum. Dit is Omroep Friesland geschiedenis. Even, want dat is 34 minuten. Dan haast nou wel 2 handen. Dat wordt ongeveer een minuut of 5. Dus dan komen we nou bij anderen. Ja, maar we moeten het ook nog horen. Appie ha. Precies. Nijsmakers erin er altijd mooi in de carousel. Nijsmakers? Ja, wat is dat? Dat is die Jiptepunt. Dat is eigenlijk die Jiptepunt. Goed, we beginnen Willem. Van het Jiptepunt van Roelof gaan we naar het Jiptepunt van Willem. Ja, nou ja, mijn Jiptepunt zit in de wedstrijd van Jong Utrecht. Moesten wij uitzien Jong Utrecht met Cambuur. En speelden daar Cambuur een fantastische wedstrijd. Ze woem. Dus ik vol Utrecht door nee, de Cambuur moest in, maar mijn Jiptepunt gaat er wel uit. Dus ik ran daar naar buiten en ik dacht, nou, blied, vrolijk. Dat wie die wedstrijd, maar die fantastische assists van Ferra. Ja, dat wie dus inderdaad. Ik zit zo die 2 fenomenale sterkballetjes, heerlijk. En ik ran naar buiten. Ik kom bij mijn auto, ik zil naar huis. En toen ben ik Rutten niet slaan. Dus laptop stellen. Ik ga elke keer bellen, verzekering, politie, geen een docht wat. Dus ik mocht in september maar een stikkende Ruud. Weer naar huis van Utrecht in omkrieten van de Lemmer. Een ritje van een oorloer is het. Dus dat wie wel even dat ik dacht van, nou wil ik dit vak nog wel uitoefenen. Hij kan oorloeren lint. De laptop wie is kwijt. De laptop wie fot. Maar dus nou het hechtepunt. Maar het hechtepunt is natuurlijk... Ja, nee, maar door. Ik ben in deze zin wel terug, want je moet net alleen bij Jiptepunt veel gaan. Zo is het. Ik vind een hechtepunt dat ik hier om deze podcasttafel zit mooi. Ja. Dat is mijn hechtepunt van dit jaar. Want Geert zei, ik neem dan een husky, maar ik mooi dat dan oer nemen. Dan ben ik grote squan om te filmen, dat weet ik. Maar ik zeg, Jert iets altijd al naar de televisie. Dan zeg ik Arjen de Boer bij Boppenslag. Dan zeg ik Geert van Thun, oer al en ergens. Ik zeg Roelof een ijshockey interview die ik in Tosken meer hier. En dat zijn dingen die ik doe, zeg dat ik dacht van, hier wil ik zitten, dit wil ik van. Dus dat heeft voor mij de kar maken. Toen kwam ik op tafel. Nou, dan mag je zelf bewijzen, want dan was het door die flow. Nou, dat snap ik, want je moet jezelf samen wat bewijzen. Want wat zei die jongen al hier? Ja, gelukkig is het hier een warm bad. Frank Arjen die echt maar hier per jaar We hebben dus in het begin van het seizoen een Nostradamus Cup. Ja. En dan moet je voorspellen wat Cambuur ongeveer eindigen zal. Ja. Ik zou zeggen, start de clip, jongens. Op welk plak eindigt Cambuur? Nou, Willem. De tweede dan, ja. Tweede? Dat is nou al zijn. Jongen. Andor? Let maar op. Kom erop rond. Vierde. Ik vierde. Ja, ik ken mijn andere mooi Vierde. Ja. Roelof. Ik vierde. Ja. Ik zei vijfde. Ik ben vrij pessimistisch, mijn vijfde plak. Nou, het geeft me net hoe wat Jim zijn. Het geeft me meer hoe feit wat ik zijn. Want wat zou ik hier, hè? Nou, we hebben al jij Willem. Het tweede plak. Ja? Applaus? Ja, dankjewel. Jongens, Parijs is nog ver. We kijken door de helte. Eerst zien, dan geloven. Denk nou een ander, want dan knippen we dit Arsenal aan van het seizoen weer uit. Dan... Prima. Ik verwacht je nog altijd een dip van ADO.
Ah, dan was de eerste. Ja, dat is niks op. Ze is de Benheist wel. Het is de Benheist. Nee, dat is Maar jongens, tinkerom. Almere City komt eraan. Die heeft nou eindelijk Ja, de vloot te die pakken. echt, Let op Almere City. Het is nog wel een protopunt naar te staan. Rode JC had krek van de Christ nog even spelen op die man. Die onvlieden weekend die ook. Ja. Nou, weet ik even niet meer. Ja, Jong Utrecht. Jong Utrecht. Ja, Jong Utrecht. Ja. Ze woen. En die komt direct aan. Dat is nog wel wat wisselvallig. Maar let op Almere City. Maar jongens, En laten laten wij we net verder vergeten, Cambuur had natuurlijk wel een dreig begin van het tweede Heel seizoen dreig zelf. begin. Maar Emmen uit, ADO uit, Ja. en volgens mij Jong PSV thuis en dan Jong PSV. Eindhoven Eindhoven. thuis en dan Jong PSV En dan uit. een Jong PSV uit. Dus dat Succes, hè? bent draaien best tegen potjes. Dus inderdaad, misschien ietsje... Maar het ziet er heel goed uit. Maar goed, dat je 3 keer verliezen, de rest wint toch net alles. Nou, dat is natuurlijk het verhaal. Die win ik net alles. Dus Nee. dat is wel handig. En we hebben hebben nou we hebben Appie. Appie, jongens. Ja, Appie. Ja. Gelijk in de Appie? basis? Gelijk in de Eten, basis? Eten. Oh, nou, zij is nou Eten. Nee, Eten, ja. kijk, de apparaat Willem Ja, dat we Appie. Appie Appie. seizoen. Ja. Appie. Appie. Apkekoe. Abi komt direct in de basis, Willem. Wat denken we? Nou ja, dat is heel flauw om te zeggen, maar dat hangt natuurlijk nog een beetje van de tariering houden. Maar hij is wel een serieuze kandidaat om in de basis te beginnen. Maar ik lees ook nou dat wij Cambuur wel graag wel het zoeren bloot. Ja, want die had dus een vertrekwens. Die had jij er omdat er fot woe. Want die had gewoon heel eerlijk zo, ja, ik wil spelen, ik wil voetballen. Nou, zei de trainer dan, ja, dat is, snap ik. Maar je zorgt dat het goed rendeert. Maar Daan Visser, letter Jochem Nap dus. Ja. Dus ja, de kans op speeltijd is Leeds. Nou speelt er wel 2 keer bij Verstek van Hoorn. En doch dat echt naar behoren. Speelt ze in Willem II een goede wedstrijd, in MVV. Ja. Speelt er goed. Ja, en dan ga je toch wel denken van, ja... Misschien maar we die jongen toch wat meer perspectief bieden gaan. Maar ja, nou maar komt aan de Appie andere er ook bij. Nee, maar aan de andere kant maar de concurrentie er altijd. Dat is heel soer Dat, ik maar ja, maar zeker, te onthouden. Hè. zeker. Dus dan is maar krijgt even wat vindt hij zelf. Wetsing Rutte kan eens lezen. Dat, Ik had het idee dat hij zelf denkt dat ergens oorslaat. Die kans acht ik vrij groot. Ja. Ja. Dat hij zelf denkt dat ik vind wel. Ik denk voor het kwart van de KKD is Soeren een prima speler. Zeker. Ja. Ja, Dus Ja. je kan weer in principe nog. Hij kreeg als backup. Als Prima toch? backup, ja, hij dat, kreeg maar dat is die rol. van de verslagjouwer. Ik meen dat het de verslagjouwer van LDN weer met Kinnek een clubverslagjouwer was hebben. Dan maar weer terug naar Maastricht. Oh ja. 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 En toen zei hij van nou, nee, dat denk ik toch niet. Nee. Van Soeren naar Joris van Overheem. Want toen zei hij dus van, ja, ik vind zelf een ongelofelijke boppenslag. Dus, Ik. dus Joris van Overheem, die heeft ze vromhellen uit de Israëlische competitie. We hebben geen idee, Roelof, hoe goed hij nog eigenlijk wezen zoer. Maar wat is hij goed? Ja, En dan zei ze nou wel, hij is eigenlijk te goed van Heerenveen. nou, maar ik denk dat hij gaat naar een Twente of zo. Of Utrecht. Dat hij daar moeiteloos maar gaat. Daar komt het er ooit ook voetballen. Ja, maar dat is toch weer Utrecht, Jereveen uiteindelijk ook net aan. Ja. Dus Savolle, Heger. Nee, maar de vraag weer, is hij te goed voor Jereveen? Ja. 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 Dan kan ik zeggen goed. van, dit is het niveau wat bij Heerenveen past. En wij willen meerdere spelers, Ja. meer spelers van het niveau Joris van Overheem. Zakje ik zien. Maar het is vooral de wijze waarop hij voetbalt. Alles is raak. Hij doet me vooral heel erg denken aan Stijn Schaars, die dat ik hier. Dat is bij elke keer dat hij een balcontact kreeg, de bal naar voren en voor de linie slaan. Maar ik overal tussen zitten. Ja, ik vind het echt een genot om naar te zien. Ik denk dat hij wel een van de redenen wijs in van het feit dat Jervin aan het einde van dit seizoen in Europa ingaat. Oh, Zo. dat is nog even een voorspelling. Dat is even op het is. Via de beker dan, hè? Nou, mij niet uit. Sluit Nee? niks uit. Oh, oké, dan gaan we naar Andor. Eerst maar even die dieptepunt. Ja, dat is nog net zo heel lang, Lien. Oh. Dat wie de wedstrijd Cambuur-ADO Den Haag. Een prachtige wedstrijd vanuit Cambuur perspectief. De eerste nederlaag voor ADO. Ja, en dan een paar minuten vertierd. Dan zitten er een paar idioten, tokkies. Nou ja, plakken meer typeringen op die je willen. In het uitvak die het vuurwerk in het Cambuurvak shitten. Waar al je gezinnen zitten. Mijn band. Nou, dat wie mijn dieptepunt. Ik wie er zelf bij. En je kent er net bij dat meestal soks doggen spreken horen. Ken ik net bij. Maar goed, dan doe je een oor minder skeer om. Maar je kent ook gewoon in een... Ja, je kent wel in een verwoenen meidje, deermeidje misschien wel als dat verkeerd gaat. En dat soks gebeurt, ja, echt heel triest. En dat wie mijn dieptepunt sportief seizoen van 2024. Ja, ik denk dat we er al hetzelfde een beetje Ja, op denken. 100%. Maar ik voor Andor Yield, jongens. Maar... Er is ook een hechtepunt. Ja, natuurlijk. Het heegtepunt van 2024 van Andor Faber. Je hebben hier al in deze crisis die het altijd hij je altijd van die meerkes, hè, van die feel good verhalen. Zo. Praat even normaal. Ja, meerkes. Meerkes. Die in deze tijd van het dier een heel soort
verteld worden. En in dit geval bij Cambuur rint ik een meer Keroen. Want het verhaal van Kian Visser, dat is natuurlijk een verhaal waarin je schenken dat Dreamen werkelijkheid willen kennen. Dat je als gewone Ljouwerter, dat je uiteindelijk bij die club in het profvoetbal te lonen komen kennen. Hij speelt het nooit, hè? Laat me verhaal nog even afmaken. Ik zit naar een gigantische opbouw te werken. Ja, klopt niet. Hij speelt het wel. Ja, heel af en toe. Jeren Lien, in mijn florerende spielerscarrière heb ik nog een paar wedstrijden in de eerste klasse van het sneursvoetbal spelen. Nou, dat is ook het niveau waar Kian Visser bij komt. Het verschil is, ik ben flink naar onder gaan. Hij is flink naar boven gaan. Via Boetenpost, Hakemase Boys onder oren. Is hij bij Cambuur te lonen gaan? Laat het dan Kian of laat het dan ander? De club uit zijn Dreamen. De club werd hij als liedjonkje op de tribune stier. Hij maat onjekje, hij maat wennen on al dat trainen. Meerdere dagen in de week trainen. Het wie al je heftig. Maar dan ineens wordt het 6 september 2024. Cambuur speelt het in Willem II. De Ljouwerters hebben het dreig, net zoals dat ze voetbal in het volle bed binnen. Staan met 2 in efter. En dan komen we in minuut 89. Komt de bal voor, Kooistra, komt hij bij Van der Zanden. Ja, die komt er wel op Visser. Ja, Kian Visser bij een omhaal. Kian Visser bij een omhaal. Wat een jongensboek is dit, sis. Het wie al een jongensboek van Hakemase Boys naar de club uit zijn wemplak. En dan nou, mijn omhaal. Cambuur, een puntbezwaartje. Het enige wat ik kon doen is een omhaal maken. Ja, en dan kijk je achter je en dan valt hij in het net. En dan is er maar één ding om te doen en dat is richting Noord. Echt keihard juichen, je emoties kwijt. Ben we correct getuigen van het mooiste moment in die leven? Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Ja, dit is niet te beschrijven. Nee, echt niet. Nee. Ja, een mooi moment voor Kian Visser. En dus voor die. Maar het is voor Kian Visser trouwens de hoop dat er net volle meer van dit soort momenten komen. Van die stem al het eerst. Nou, dat heb ik terwijl ik Linux zijn. Ik ging takom hier, goed van hem, naar stemcoaching. Ah, dat ik mooi. Dat wat beter onder controle Janneke? krijg. Ja, precies. Janneke Brakels. Ja. Zeker. Oh, dan moest het gorgelen. Ja, ik had het niet. Ja. Ik hoop dat helpt. Ja. Het niks open? Nee, vroeger, dan god, dan begin ik. Vroeger. Ja, Geert. Ja, Jertits, hier bij de sport presenteerde Ali van der Mark. En Ali van der Mark, die ik had die stemoefeningen, die weer er heel secuur in. En nevens mij gebruikte ze dan echt thee met hunning. Oh ja. Om even te gorgelen. Nou, En dan is dat... weer de stem soepel. ja. En dan gaan ze zitten en dan presenteren ze het programma. Van Ali van der Mark toch nog even waarom naar Kian Visser. Altijd mooi. Dat mooi, want ik zeg, die beelden van Kian. Een lachende Daan Visser Ja. en een lachende Nicky Soeren. Ja. Wat kinderen protten verloren. Dat is waar eigenlijk. Ja. Ja, dat is ook wel een dieptepunt, hè, Daan Visser. Daan Visser, ik heb met Daan praten verleden week vreed. Wat heb ik een bewondering voor dat jongen. Ja. Want die is, ik zei, jongen, kist dat nou weer opbrengen? Hij zei, ik ga er weer voor. Ja. Maar echt super. Ja. En wat voor Daan Visser geldt eigenlijk ook echt voor Heerenveen, mijn Levi Smans. Ja, Ik helemaal in het Levi begin, Smans, echt zie ik zo, knippel ja. helemaal verdraaid, kruisband kapot. dat zijn altijd hele irritante, vervelende blessures. Pavel Bokkenvliet 2 keer. Hij voelde nog in Feyenoord in de laatste minuut. Het is mooi dat hij weer waarom is. Leuk vind ik. Maar wel al wacht je hoe zulke jongens weer waarom komen. Ja. Zeker. Nou jongens, zullen we dan maar naar mijn Jiptepunt? Oh ja, wel ja. Ik zou zeggen, er is nog één hoor. Ja, er is nog één hoor. Nou, ik wie laatste week maar Willem Visser, die ken je hem al hier. Dat is een Zeker. oud Cambuur supporter van de ja. 84. Ja. Wie ik naar het oude Cambuurstadion en als je naar het oude stadion gaat, daar is net volle meer van hoor. Nee. 3 tribunes lezen plat. Alleen nog de hoofdtribunes zitten nog. De zakenclub is hier weer een naaiatelier. Ja. De kist ik heel goed kijken van mensen mijn smelle beurs. Die kind daar. Die kind daar naar de kapper. Maar goed, Willem Visser hier een beetje de trend in de eigen. Vooral omdat er natuurlijk een heel soort herinneringen lezen. Ja, en die herinneringen lezen er eigenlijk ook voor mij. Hè, mooi. Ja, vroeger kon je erheen en mooi voor 3,50. Hoe ze nou onoverdekt staan. Nou, ouderin dienen we altijd de bewegingen van Carlo de Leeuw dienen we nooit. De goal van Oscar Zijlstra heb ik dus jongen. Al die herinneringen. Die hebben 24.000 mensen gezien, hè? In het Nou, stadion. 24.000 ja, er komt er heel meer bij, bedoel je? Ja, nee, dat precies. zie je het nou op het rijden, maar goed, wel weer Ja, erbij. en dat is ook wel grappig, want als journalist kwam ik daar natuurlijk. Ik zit ik op de perstribune, wie zo direct Geert. Ja. En dan wie er, de mastodonten, dat is inderdaad, Koos Wieling, die wie er dan wat minder. Maar Kwam Sjouke net bekend Lausma, weer. Sjouke Lausma wie er altijd. Ja. En meestal van de Leeuwarden Krant, Rob de Jong van Robbie Fries de Jong Duiblad. van de Duiblad. Elke keer als Gerrit Kloosterman van de Leeuwarden Kranten. elke keer als Robert Loontjes de bal kreeg, dan ging Rob de Jong steen. Hekken open! Nou ja, dat is grappig. Of als Cambuur weer strieën mee spelen, dat dan weer de vleugel sprak.
Hoe de tegenstander, gelukkig kan het die lui ook niet voetballen. Nou, precies. Nou ja, en dat je daar dan komt en er is eigenlijk helemaal niks meer van oer, dan wil je er toch een beetje melancholisch van. Nou goed, dat is mijn dieptepunt. Want het is totaal verloren natuurlijk. Maar nou, nee, het hichtepunt. Het Kooistadion. Nee. Want ik zocht mij soort genoegen waarom op het oude hier echt wat de sportcast onbelangrijk. Bijvoorbeeld Robert Veldman, wie nog maar correct beneemt de haartrainer van Heerenveen. En waar zit er bij ons om tafel? Ja, Robert Veldman. Ja. Liverpool wordt kampioen. Maar waar bellen wij? Sipke Hulshoff. Mickey van der Hart had een naar je club. Waar maakt hij dat bekend? Toch? Maar goed, in februari van dit jaar, toen hingen wij Riemen van der Velde te gast. En nou goed, wij hebben dit programma geen fysici. Daarom met Geert al iets aan reden hollen. Ja. Maar goed, Annie zei van, het kind wel, maar Riemer is een beetje bleekjes. Hij wil wel komen, maar dan moet hij wel eerst in de fysici. Dus we hebben fysici regelen voor Riemer van der Velde. En uiteindelijk zit hij hier te gast. En ik mooi wel zeggen, ja, ik ken toch wel steeds een van de allerleukste uitsturingen. Mooi, een zeer scherpe Riemer van der Velde. En ik mijn vleugje humor. Dit maar shit. Maar toch even een speeltje. Is leuk, toch? Even een speeltje. Ik ben benijd van waar uit jouw fine dat het meeste verstoon van voetbal had. Dus ik neem heel die twee namen. Ja. En dan moet jou zeggen welke van die twee het meest verstoon had van voetbal. Ja? Ik zit er naar uit te zien naar die ene. Ja. Die Ja. ik zelf Ja. invullen kan. Ja? Nou, dan komt hij, Zal hoor. ik hem beginnen? Nee, dan komt hij. Nee. Roelof de Vries Nou. Ja, of Kees Rozemond? Oeh. Roelof de Vries. Oh, nou Roelof de Vries of Timo Klompen? Klompen. Klompen. Timo Klompen of Johan Hansma? Klompen. Klompen of Sander van der Heijden? Sander. Sander van der Heijden of Robin van Persie? Sander. Sander van der Heijden of Guus Hiddink? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Louis van Gaal? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Johan Cruijff? Guus Hiddink. Guus Hiddink of Foppe de Haan? Gelijkspel. Nee, dat ken net. Nee, Je maakt een keuzemaatje. Dat is het speeltje. Foppe de Haan. Foppe de Haan. Foppe de Haan of Riemen van der Velde? Riemer. Ja, dat is toch prachtig. Ja, dat vond ik echt een hele Ik wil leuke... trouwens ook fysici. Want ik ben beroemd van mijn appelwijntjes. Die wil ik ook voetpoest hebben. Maar Dus, het zit wel zo schattig. En het kleurt ook heel mooi bij die vlinderstreek. dat dan weer wel. Ja, precies. Kunnen wij dan net uitwingen, inderdaad? Riemer kent uitwingen, dan ben ik een net. mastodon. Ja, Dat is leuk hard als Riemer. Nee. Dus dan krijgt dat ook van ook hoor. Jongens, er is toch nog een sjoggersvraag binnenkamer. Een sjoggersvraag. En het is misschien wel leuk. Zeg hem, een sjoggersvraag van Jilles-Jan Kooistra uit Ergem. Egem? Ergem. Het middelpunt van de wereld. Bij Wergeer, toch? Ja. Ja, precies. En deze Jilles-Jan Kooistra die stelt de vraag van... misschien een leuke vraag straks voor de winterstop. Nou ja, in de winterstop. Had Jim op dit moment een gecombineerd overtolmaatje zoenematten van Cambuur en Heerenveen? Hoe zou de basis over er dan uitzien? schitterend. Dit is helemaal, Zal ik maar beginnen dan? dit is helemaal hip hè, op social media. De Ja. Combined 11 inderdaad. Dat is dan twee clubs. Ja, nou, meeste stemmen gelden, jongens. Klaverboer of Thijs Jansen? Klaverboer. Klaverboer. Dat vind ik dreig inderdaad. Poeh. Of is het dreig? Die vind ik echt Dat vind ik dreig. Maar je mag toch een keuze, Klaverboer, moois. nou, Ja, dat Klaverboer, is- het is al Klaverboer, strijd waar. ja, Klaverboer, de boos ja. vinden, jongens. Brouwde. Goed, het centrale duo. Willemsen Kersten of Amova Baouf? Bouw van Mova. Baouf Amova, zeg ik. Boven aan Mova. Nou, joh, het is schaam me kapot hier. Willems Kersten, 100%. Nee, maar toch, ik get het net terug, Roelof. Ja. Nee, sorry. Het Ja, wordt Zo zijn? Ja, nee, Bouwhoef allemaal. Fjouwerien. Echt, dit is echt zo. Rjochsbeek, Brouwde of Mulders? Brouwde. Brouwde. Ja, dat is Brouwde, ik denk ik, Brouwde, ja. ja. Brouwde. Dan gaan we naar links. Sagaritis of Galvez? Sagaritis. Ja, Ja, Ik doe niet meer mee, ik zeg alleen maar Heerenveen. ja, dat heb je in de gaten inderdaad. Maar Roelof is zo objectief hè. Nee, maar Dat is- dat is juist objectiviteit, jongens. Heerenveen is een volle hege stap naar Cambuur. Maar Sagaritis, Galvez, lood om oud ijzer. Nee. Zakeritis. Sagaritis? Ja, ik Gewoon denk het Sagaritis. Sagaritis. Oké, dan het middenveld. Dit is een lastige, denk ik. Van Overheem of Jochem Nap? Van Overheden. dit is Van dreig. Overheem. Van Overheem. Dreig, ja. Linde of Diemes? god, Tori Linde, dan ben ik grut. Ik zeg Linde. Nou, zeg ik Dimmers. Maar Roelof had ook een Linde. Nee, ik ga overal Ik Heerenveen. mag nog op een club komen, dus ik zeg Diemers. Oh jee, nou hing het verantwoord al. Linde of Diemes? Sander. Linde. Oh. Wacht, telefoon jongens, telefoon. Diemes belt. Hey, Markie, jongen. Linde. Dan gaan we naar Ringo Meerveld of Balk. Meerveld. Meerveld. Dat is Meerveld. Voorin Rivera of Sjeustrand. Sjeustrand, want die scoort. Ik denk echt voor Roelof gaat er gewoon voor Maxence Rivera. De man Nee, maar van, ik ben een fan van Rivera, dat weet hij al, ja. Maar ik ga nou in dit geval wel voor Sjeustrand, want die is effectief. ik vind ik Sjeustrand. Fjouwerien.
Want Roelof doet bloos bij Rivera. hè? Roloff die ergert hem helemaal Ja, ik vind kapot. het echt onzinnig. Nou ja, klachten. Pak de transferwaardes er maar eens bij. Pak de scouts er maar eens bij. Er is echt geen enkele scout Klachten naar Egem. die dit... Baouf had misschien wel meer potentie uiteindelijk. Ik ben benieuwd waar we in de spits kiezen. zeg. Ja, Trenskov of Ferra? Trensko. Trenskov. Ja, Ja, toch? Ik denk wel maar leven. En Verder is dan nog de wat laatste te Vente of Afolabi. Oh nee, Afvalavi moet erin. Ja. God hebben Kortrijk. Het dieptepunt van 2024. Ja, Afvalavi. Hey, jongens, nog een paar dagen en dan is Is het... even het elftal opnemen voor de duidelijkheid? nou ja, het is Even een berichtje. En wel met viral. rug nummer 1 in de goal. Berns Klaverboer. Dan het duo Amova Baouf. Brouwde op rechts, Sagaritis op links. Van Overheem, Linde, Meerveld, Olje Jereveen. Voorin Sjeustrand, Trenskov en in de punt Dylan Vente. Heel mooi team. Mooi Niks team. is Europees voetbal. Europees voetbal. Zonder play-offs. Directe plaatsing. Jongens, er zit je champagne. Laten we proosten op de sportieve hichtepunten van 2026, jongens. Ja, Want er komen natuurlijk weer een paar prachtige sportevenementen hoor. zeker. Neem eventjes, hè, Olympische Winterspelen. Ja. Ja, daar beginnen Het we WK mooi. voetbal. Ja. Die is de keuring. De sportevenementen toch? Het FK Vierleppen. De promotie van PC. Cambuur. Zeker. Ja. Wij joggen hem echt naar uit, jongens. De bekerfinale. Sowieso de winterspelen. Want Ja, dat denkt ik Roelof, heb gefilmd. dat denkt het kind. Ja, maar dat is... hoe de bekerspelen... Wacht even, zeg maar even knallen litten. Ja, Ja? dat mag wel. Net op mijn rug, alsjeblieft. Hey, geen paniek. Denk je nou wel? Ja, dat had hij vaker niet. Ja. Nou, ja. Komt-ie. Alhoewel. Ja. Ik doe hem met de Shannon. Ja. Hey! Nou, ik schenk het in, jongens. Ik schenk het in. Mooi. Maar goed, nog even... Trouwens het meer stuurt naar de finale van het WK Darten natuurlijk. Want dat Michaels dartzaakkundige wel... ja, dat is de Ellie Pelly West. Dan was het al alles van dat vinden, want dan is de West en dan heeft het jongen. Maar goed, ik wil even hoe de bekerfinale. Uit en dan is Jan iets kekelen. Ik wil graag nog even hoe de bekerfinale, hè. Want Roelof, dat denkt echt dat Jereveen... Nou ja, je moet een beetje geluk hebben, toch, met de Ja, lotting. of zit me ook een luk inderdaad. Maar jongens- RKC win je en als je dan 2 keer thuis lotje en net in PSV, dan is alles Heb je mogelijk. hem dan wel eens waarom toch? Want waar het RKC in de eerste ronde uitskekelen? Cambuur. Ja, Cambuur. Dus wat wie nou? Oh hè? ja. Wat wie nou de wedstrijd West. west? Ja. Misschien zorg ik daar nog wel het meest naar u trouwens. Volgend Dat die seizoen waarom Derby. is, ja. Friese deur. Ja, dat ik ben is sas in die. Ja, Ja, dat het is is echt zo mooi altijd. fantastisch. Maar de winterspelen, ik Femke Kok en man. Ja, maar goed, we hebben een aantal overdenkingen. Want dat zit Oerijn natuurlijk in de enige echte oliebollenshow. Dus ik nou even Ja, de zo champagne zijn we u deal, dealen. jongens. Want de vraag is eigenlijk, welke koers is grutter? Dus je moet hield niet een keuzemaatje. Welke koers is grutter dat gebeurt in 2026? Dus Is het wat bij is... meeste stemmen gelden of is het bij Roelof Kiers? Nee, Roelof kiest en dan gaan we naar Willem en dan gaan we naar Andor en dan gaan we naar Geert. Goed, dus jongens, welke koers is grutter in 2026? Roelof, Ja. Olympisch goud van Tim of Tom Prins? Of Jereveen in de bekerfinale? Welke koers is grutter? Dus Olympisch goud of Jereveen in de bekerfinale? Ja, ik ben een beetje ver van Tim Prins. Daar neemt ze hem altijd Tom, misschien dan wel wat gaat dat die hard is. goud Dus, winnen, maar goud is wel met de Bo en vooral Stolz ervoor. Dan ga ik toch voor de bekerfinale. Ja. Bekerfinale, Jereveen in de bekerfinale. Goed zo, oké. Dan gaan we naar Willem. Welke koers is grutter? Een sprong bij het FK Vierleppen oer de 22 en de hele meter? is dan- 22 en een hele meter. Dat is een Nederlands record. Want het Nederlands record zit nu op 22, 21. Ja, zoiets. 21 van Jacco de Groot. Dus een sprong bij het FK Vierleppen oer de 22 en een hele meter. Of Cambuur helpt Ader nog in en wordt kampioen. Dus welke koers is grutter? Dan dat Cambuur er nog in helpt. Ja, 22 hier staat... 4 shirts en een spring, Willem. Nee, de Net 22 is de ene keer een een hele- Terpstra. Ja, maar een hele meter, 22 en heel. Ik verwacht wel een Nederlands record van Germ Terpstra. Ja, dat verwacht ik wel. 22, 50. Maar 22 en heel. Ja, dat is wel een aardig hoorn. Goed zo, we beginnen terug. We beginnen Andor. Welke koers is grutter? Ismaël Baouf naar PSV of Ismaël Baouf naar de Premier League? Nee, PSV. Nee, PSV. Ja. En de laatste is dan, wilt van nou al je de champagne pakken, jongens. Dan geven we er maar een knaller uit. Want, Geert, knallen. Mijn vuurwerk of knallen mijn Jaantje? Let op, schat. Knallen! Proost, jongens. Alle de beste wensen thuis. Heerlijk, van de mannen van de podcast. De Fabulous 5, We jongens. willen de tak om weekend gewoon weg, hè? Want wij gingen wat erop. Ja, we kiezen deze takken hier weer de weg. Oh ja. Maar sterker Tak nog, om weekend. takken weekend weer de weg. Ja, toch? Jongens, proost en ons takken weekend. Dag.